prachtige staten bij Vinkleerster. Ik ben benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Wopje Wermers. We zijn hier in de hal, 1647. Zo oud is het hier al. Op een gegeven moment weer baron van Heemstra, weer eigenaar. Hij was de kamerheer van de koning. En hij zei, kom nou eens naar Vinkleerster toe. Ja. En heel het dorp in rep en roer. Want het huis moest oppimpt worden. Dat had ze aan de boetenkant helemaal stuk. Had ze het dak heger maken. Ze had een aparte koningswei online. Die leidt er, maar even zien. Oh ja. En het leek het correct alsof er als een soort van straal hier door het huis heen gaat. Ja, daar gaat het weer verder. Ja, en waarom hadden ze dat niet? Want de koning liet je net bij de achterdoor binnenkomen. Die liet je aan de voordeur binnenkomen. Wat zijn dit alweer voor vogeltjes? Ja, dat zijn koloniale vogeltjes. Bij het tafeldekken kunnen die vogeltjes precies nijnwanders zien. Dus daar moet je goed voor de kapper goed bij hebben om zo'n tafel te dekken. Dus dan moet je wel een beetje stijlen kennen om samen te Ja, zijn. dan moet je echt stijlen kennen en dat ziet er geweldig uit. Nou, dat is zelf een beetje zo baron van Heemstra, hè? Nou, zo viel je hier wel een beetje. Ja. Maar dit is de herenkamer en dit zit vol met souvenirs van Heemstra. Zijn grootste passie weer reizen. En dan nam ik altijd wat mee. Verstien vogelnestje. En het meest bijzonder in die tijd weer zongen uit de Sahara. Heel bijzonder. Iedereen hier te horen. Zand uit de Sahara bij Biskra. Ja, prachtig. We zijn weer heel nieuwsgierig, hè? Het zat dichtbij. Ik wil hier eigenlijk net wennen, nee. Ik ga thuis in Holwert zo'n prachtig plakje, daar ga ik net weer bij. Mijn thuis is Holwert.